Goedenavond. De rel rondom de opgraving van het mogelijke skelet van D'Artagnan wordt groter en groter. Het lichaam van de vierde musketier werd ruim 2 maanden geleden opgegraven, als het hem is, in de kerk van de Maastrichtse wijk Wolder. En het opgraven gebeurde door oud-stadsarcheoloog van Maastricht Wim Dijkman. En het lijkt erop dat dit uiterst onprofessioneel is gebeurd. Gevolg, de botresten zouden grotendeels onbruikbaar zijn voor het identificeren van het skelet. De vraag is nu, wat wist de gemeente hiervan en waarom is er niet ingegrepen toen Dijkman begon te graven? We gaan naar collega Maurice de Heus, die is bij de kerk in Wolder. Ja, Maurice, het lijkt nou ook echt een politiek staartje te krijgen, hè? Ja, dat krijgt het zeker, Wouter. En het heeft onder andere te maken met het feit dat de gemeenteraadsleden eigenlijk vooralsnog nauwelijks geïnformeerd waren. En het hele verhaal eigenlijk vooral meekregen via de pers, via de berichtgeving. Waarin ze dus hoorden inderdaad dat die skeletten, dat die resten gevonden waren. Dat die mogelijk van D'Artagnan waren, die Franse musketier die hier sneuvelde in Maastricht. En dat de grote motor en inspirator achter die opgravingen dus inderdaad de oud-stadsarcheoloog was van Maastricht. Het was de man eigenlijk die al decennia lang bezig was met die zoektocht naar D'Artagnan, maar waarvan het lijkt dat die passie zo groot was dat hij wel ten koste ging van de zorgvuldigheid. Want bronnen melden aan alleen dat 50 tot 80% van het materiaal dat hier achter me in de kerk van Wolder is gevonden niet geschikt is voor verder DNA-onderzoek, mogelijk besmet, gecontamineerd met DNA van derden. En dus wil onder andere gemeenteraadslid Jos Grogge weten wat er aan de hand is. Ja, ik heb vragen gesteld. Op de eerste plaats wil ik weten, was de wethouder bekend met hetgeen tot er opgravingen plaatsvonden? Was hij er ook bekend mee tot er geen vergunningen voor waren? Wanneer heeft hij dat gehoord en wanneer heeft hij actie ondernomen? Nou, daar zijn eigenlijk al antwoorden op gekomen. Kleine antwoorden, dus hij wist het vanaf de tweede en de vijfde is het stopgelegd. Dus dat is eigenlijk jammer. En de tweede vraag die wij stellen, dat is op een gegeven moment, het schijnt zo te zijn, en dat schijnt ook op papier te staan, dat hij gezegd moet hebben van, nou, ik ga de gemeenteraad, ga ik nog niet informeren. En dat vind ik nog erger. Ja, Maurice, grote twijfels dus over de werkwijze van de archeoloog die opgraving gedaan heeft. Heeft dat nog gevolgen? Dat heeft zeker gevolgen, want vers van de pers is hier het raadsinformatiebulletin, een brief van de gemeente, waarin inderdaad bevestigd wordt dat die opgravingen, dat er een aanzienlijk verlies van informatiewaarde heeft plaatsgevonden. Dus dat er inderdaad maar een beperkt aantal resten inderdaad gebruikt kan worden. Wat de gemeente ook inderdaad bevestigt, op 2 maart werd de wethouder fysiek geïnformeerd over de opgravingen. Op 5 maart werden de stadsarcheologen geïnformeerd door het kerkbestuur. En die 5e maart, dus 3 dagen na die eerste bekendmaking, is uiteindelijk ook die opgraving stilgelegd. Nou ja, die eerste dagen heeft uiteindelijk toch gezorgd voor complicaties uiteindelijk in het onderzoek. En de gemeente laat ook weten, we volgen het onderzoek van dag tot dag. We zijn in contact met Saxion Hogeschool in Deventer, waar dat onderzoek plaatsvindt. Maar het gaat nog echt heel lang duren voordat we uitsluitsel kunnen geven. En tot die tijd doet de gemeente verder geen uitspraken. En wij blijven dat uiteraard ook volgen. Dankjewel, Maurice in Maastricht.